National Geographic gaat weer mee op missie. Het is heel gevaarlijk. Je weet nooit wat je gaat krijgen. This dude has bulletproof vest. In een nieuw seizoen van Kustwacht Caribisch Gebied. Het is niet een makkelijke werk om te schieten, om die mensen aan te houden. He's really struggling. Ontdek van dichtbij hoe dit team van professionals te werk gaat. Wij proberen ons best te doen en hopelijk ons best is genoeg. Kustwacht Caribisch Gebied. Een nieuw seizoen vanaf zondag 12 februari. Het was een hele leuke, uitdagende productie. We hebben heel veel acties mogen vastleggen. Vergeleken bijvoorbeeld met het eerste seizoen hebben we 6 afleveringen in het eerste seizoen mogen maken. En nu hebben we er 8. Met andere woorden, we hebben veel meer acties. Het is veel meer gevarieerd. Het is echt heel erg leuk om deze serie te mogen produceren. Uma série tabata asina exitoso esa aqui asali na 2021 september. E para uma série tabata principalmente na Corsau Graba. Alguns shots tabata na Aruba sim. E na momento aí nós grava quantidade de 6 episódios. Essa aqui começa na Holanda, mas essa aqui começa na Holanda e depois ela vai bastante países, total de 160 países ela vai. Também da tour National Geographic tem sua plataforma e tour é país na Awake. Primeiramente nós começamos com estreno na Corsau, nós ganhamos o link e nós facilitamos bastante colega possível e gente no local com o link para o Awake, para assim nós nos trazemos cerca. Mirando que é uma produção de National Geographic, não é uma produção de Kustwacht. E a National Geographic tem tour e rechten não, mas nós estamos muito proud de o Kustwacht Caribisch Gebied, abai quase mundo inteiro e nós por lá o mundo que nós também por esse bom trabalho no Caribe. Pro me mawaro acercado de mi jefe não para wax assim na similo kerta onde é hoofdrol não na por instante mane mahal atrás tigi pa minuto te queda ding spotlights mirando com coisa do baiendo com Kustwacht mes ding o de pueblo dus minuto bisa liever niet per respe nang acercame trobe e mami sana okay why not met give it a try wa com erbij e madumena jelly e da outra hopilik me da outra segundo 2 anos de gravação que nós fazemos para assim nós podemos documentário basta full uitgebreid de Kiko eigenlijk trabalho de Kustwacht dus tem bolo wak se boak episode não bolo wak die começo até final Kiko Kustwacht wordt fazendo beroep. Als je naar de serie kijkt, hebben de karakters allemaal van die GoPro's. We hebben ze geleerd wanneer ze de GoPro moeten aanzetten en ook wanneer ze het moeten uitzetten. En dat materiaal, daar hebben wij deze serie mee gemaakt. Dus we hebben eigenlijk, we zijn wel een aantal keren meegegaan op zee, maar het grootste gedeelte is wel met GoPro's vastgelegd. Não lo wak seguro com trabalho de waracosa está hincado em outro dia para dia. Lo tem hopi action, hopi garmento de boto, droga, atiramento, ilegal, droga, arma, you name it. Tudo que nós estamos com diariamente riba nos trabalho, bolo make me dinge series. E valor tá conosco laga turhende mira tiki de trabalho que nós está fazendo, isso aqui é parte relativamente chiquito, é mostra óbvio, é relativamente chiquito, de lo qual challenges não conosco topa tour dia riba lamang, opi posto não conosco topa, opi peligro também para a gente na de Waracosta, também trabalho que nós exercer com outro partner na maneira polícia e também aduana e outro não que ajuda-nos em guerra contra a criminalidade e proteção de costa de Aruba e essa aqui está bonita para nós lá mira com duro nós gente não trabalha para ter costa de Aruba safe. Wat de dash en de helikopter zelf ook doen, dat zijn zogenaamde vleerbeelden vastleggen. En die vleerbeelden die worden gebruikt eigenlijk voor intern. Soms is het zo dat die vleerbeelden die worden gebruikt voor juridische onderzoek. En dat materiaal mochten wij dus ook gebruiken op het moment dat het juridisch gewoon mocht. Dan mochten wij daar gebruik van maken. Het is een collaboratie com nossa PDHOP, persona na ajuda nos, você toch bota nós follow não bota achtervolg não fazendo um trabalho e não tá lá mira na cara também e tá algo toch com botinho toch tem e confiança para o colega não fazer isso aqui para mostrar que nós fazemos nosso trabalho de uma maneira boa, uma maneira consciente, uma maneira safe
e também com respeito para a gente. Er zijn wel allerlei ideeën om nog een derde seizoen te maken. Maar ik denk dat we eerst maar even deze tweede seizoen gewoon even moeten lanceren. En kijken hoe mensen dat gewoon vinden en of ze dat leuk vinden. En daarna gaan we wel kijken hoe en wat. Het is een leuke ervaring voor mensen, want ze moeten tour oren, moeten bij trabalho, moeten bezig trabajando, documentário de trabalho para guardar publicar rond het mundo. Dus het is een experiência basta great e assim por laga gente wacht aan me kijken om gezwakke verhaal. Ervaar de spanning dichterbij dan ooit. In een nieuw seizoen van Kustwacht Caribisch Gebied. Meer eilanden. It takes a lot of work to protect the paradise. Gevaarlijke reddingsacties. En grote drugsvangsten. Je wilt die boel echt stappen. Krijg unieke toegang tot de teams tijdens deze indrukwekkende missies. The meaning behind of what we do makes it worth it. Kustwacht Caribisch Gebied. Een nieuw seizoen vanaf zondag 12 februari 9 uur National Geographic.